Welkom bij de allereerste tutorial van After Effects met ons mee. Ik ben Lucia Reis en ik ga vandaag jullie laten zien hoe je een simpele logo-animatie kan maken met simpele handelingen zonder enige plugins. Laten we eens gaan kijken wat we gaan maken. Dus we maken een mooie logo-animatie met een beetje 3D-letters erin en een bewegende achtergrond. Nou, laten we aan de gang gaan. Die weg. Mijn After Effects is helemaal in het Engels, dus ik hoop dat jullie daar geen problemen mee hebben. Ik heb het op zijn Engels omdat ik dat makkelijker vind, omdat de meeste tutorials op het internet die te vinden zijn, die zijn ook allemaal in het Engels. Dus vandaar dat mijn After Effects Engels is, maar hopelijk kun je het gewoon meevolgen. Om te beginnen maken we een nieuwe compositie, New Composition. We maken hem 1280 bij 720 pixels en hier noemen we hem render comp. Dit zal dan straks ook de compositie worden die we gaan renderen, waar alle attributen in tevoorschijn komen bij elkaar. Klik op oké. En in die compositie maken we een nieuwe layer, nieuw solid. We maken hem 1280 bij 720. We noemen hem achtergrond. En we maken hem zwart of wit, maakt niet zoveel uit in dit geval. Klikken we op oké. Terwijl de laag geselecteerd is, gaan we naar Effect, Generate, Ramp. We maken er een radial ramp van. We draaien de kleuren om, dus zwart wordt wit. Oké. En wit wordt zwart. Oké. Deze bovenste brengen we naar het midden toe. En de onderste trekken we helemaal uit tot we een beetje zo'n vignet eromheen krijgen. Nou, dan is die klaar. Klikken we hem even weg. We houden de laag geselecteerd. We drukken op Effect. En dan gaan we naar Noise and Grain. En dan klikken we op Fractal Noise. Dan zie je gelijk de laag, maar we maken hem overlay, blending mode, overlay. En dan zie je gelijk dat de achtergrond die we net gemaakt hadden met die ramp, dat die een beetje weer naar voren komt. De contrast van de fractal noise, die brengen we naar beneden naar ongeveer nou ja, laten we er 20 van maken. En dat is, even kijken hoor, hij is 5 seconden. Dan maken we bij het begin van de tijdlijn, klikken we bij Evolution op de stopwatch. Dan maken we er een animatie van. Brengen we hem naar het einde van onze animatie. En dan maken we hem 2 evoluties. Wat krijg je dan? Dan krijg je dat die achtergrond gaat bewegen. Je ziet het niet zo goed, misschien, maar hij doet het. Ik zal gelijk even laten zien wat we gedaan hebben. Als we nu op U drukken, dan zie je die 2 keyframes staan. En dit is dan het begin. Dan staat hij op 0 bij evolutie en dan ga je dan naar het einde bij de laatste keyframe. Dan staat hij op 2 evoluties. Dus nu hebben we de achtergrondanimatie klaar. Dan gaan we naar compositie. Hier maken we een nieuw composition. En die noemen we dan logo. We maken hem 400 bij 400. Als je hier 400 intypt en je krijgt hier een heel ander getal te staan, automatisch, dan moet je even dit knopje wegdrukken. Dan kan je dat gewoon aanpassen. Nou, dan klikken we op oké. Hier gaan we een nieuwe
solid toepassen. Oh, nieuw, solid. Die maken we, even kijken, logo maken we ervan. En dan klikken we op de kleur. Die maken we paars. Iets donkerder misschien, zo. Klik op oké. En nog een keer op oké. Dus nu hebben we zo'n hele saaie paarse vlak. Maar daar gaan we verandering in brengen. Dan gaan we naar, typen we hierin bij effects en presets. Bevel. En dan heb je hier bevel edges. Die houden we muisknop ingedrukt. En dan slepen we hem op de laag. Meteen zie je dat je zo'n 3D effect erbij krijgt. Maar de randen zijn nog even wat dik en de kleuren zijn niet echt mooi. Dus daar gaan we verandering in brengen. De edge thickness, dus dat is de dikte van die randen, brengen we naar beneden. Totdat je denkt, zo vind ik hem mooi. Nou, zo vind ik hem mooi. De licht. Hij is nu wel erg licht aan deze randen en donker hier. Dus die brengen we dan omlaag. Ook weer tot het gewenste resultaat. Ja, nou dan is dat klaar. Dan gaan we met onze tekst beginnen. Ons echte logo. Hier heb je het knopje tekst. Klikken we in. Maakt die gelijk een nieuwe laag. En dan klikken we hier zo. En dan zie je gelijk dat die ietsjes groter moet. En dat kan je hier doen. Hou je hem ingedrukt en dan sleep je hem. Zo. En dan typen we A. Echt origineel. We maken er een bold van. Of vet gedrukt. Zoals, oh, momentje. Dubbelklik hierop. Dan selecteer je de letters weer. En dan drukken we op bold. Zo. Hij moet nog ietsjes groter. Zoiets. En nou zie je gelijk dat er zo'n kruisje komt bij je cursor. En als je dan ingedrukt houdt, dan kan je hem verslepen. Nou, en dan hebben we die. We houden hem geselecteerd. Dan typen we er nog E achter. Nou, dan selecteren we de E. Die maken we ietsjes kleiner. Als je goed kijkt naar de After Effects logo, dan zie je dat ook dat de A groter is als de E. Zorg ervoor dat hij een beetje mooi in het midden staat. En dan maken we de kleur. Sorry hoor, maar hou het gewoon geselecteerd, dan is het makkelijker. Kleur maken we misschien grijzer. Oké. Dan gaan we weer naar, klik hem even weg. Gaan we weer naar effects en presets. En doen we bevel alpha. Hij staat er nog, dus die houden we dan ingedrukt. Die slepen we op de laag van de tekst. En dan zie je gelijk dat die randjes erbij komen. Nu zijn die randjes nog erg dun, dus die maken we even wat groter. Weer bij edge thickness. Dan breng je hem naar boven totdat je de gewenste resultaat krijgt. Nou, zoiets. Ik zal even mijn resolutie wat hoger zetten. Dat kan je hier doen. Als je hem lager zet, dan gaat het sneller met de preview en dat soort dingen. We zetten hem nu even op full. Dan kunnen we even kijken hoe het eruit ziet. Licht. Maken we iets donkerder. Zoiets. Misschien de edge nog een beetje kleiner. Ja, zo is hij mooi. Oké, nou dan klikken we hem weer weg. Nou heb je hier nog een beetje saaie kleuren. Daar gaan we dan verandering in brengen. Dan gaan we, typen we hierin light sweep. Oh, dan staat hij daar. Nee, nou is hij weer weg. Sweep. Kijk, nou staat hij daar. Die houden we ook ingedrukt. En die slepen we er ook bovenop. Light sweep is heel leuk om te doen. Kijk, nou kan je hem
hier ook bij direction. Je ziet het hier zo in het midden bij de logo, dan zie je de kleur of de lijn, die kun je dan een beetje veranderen. Nou, zoiets. En dan kun je hier bij center, dat is deze, die kan je naar beneden slepen. En dan zie je gelijk al dat de letters een beetje een chrome look krijgen. Nou, dit kan je helemaal zelf aanpassen zoals je dat zelf denkt dat het mooiste is. Ik maak hem, even kijken, de breedte van de lichtstraal, om het zo maar te noemen, iets breder. Ja, sorry, ik speel nou even een beetje met de instellingen. Nogmaals, dat kun je helemaal zelf, zoals je dat zelf denkt dat het mooi is. Ja, zoiets. Oké. Dan gaan we slepen we er nog een light sweep bovenop. Dat wordt dan onze lichtstraal die er overheen gaat, om het zo maar te zeggen. Dan krijg je dit effect. Die brengen we helemaal uit het beeld, dat hij niet meer in het logo is. En dan draaien we hem rond, want we willen een beetje schuin. Dat je dit effect krijgt. Iets rechter. Zoiets. Ja. Oké. Dan zorg je er weer voor dat hij bij de tijdlijn op 0 seconden staat. En dan klik je bij center de stopwatch in. En dan ga je weer naar het einde van de animatie. En dan sleep je deze die kant op. Zo. Nou, als je nu kijkt, heb je die lichtflits. Ik denk dat die nou ietsjes te langzaam gaat, onze lichtflits. Dus we drukken op U. Dan brengen we deze cursor, als je die ingedrukt houdt, kan je hem verslepen. Dan zie je gelijk dat hij automatisch al corrigeert. Want die waarde van die keyframe, dit is een keyframe, die blijft hetzelfde. En die lichtflits willen we een beetje snel erlangs hebben zo. Eens kijken. Ja, dat is mooi zo. Oké. Nou, dan is onze logo animatie klaar. Dan gaan we naar onze renderkomp. Met onze mooie bewegende achtergrond. Hier drukken we op project. En dan gaan we onze logo, die slepen we erin. Dat ziet er gelijk alweer mooier uit. Terwijl we onze logo geselecteerd hebben, drukken we op, nou even, we gaan eerst kijken, we willen de animatie ongeveer hier laten beginnen. Dan druk je, terwijl de logo laag geselecteerd is, op de S van scale. Zetten we de waarde naar 0. Dan drukken we op de stopwatch en dan gaan we een paar secondes vooruit, hier ongeveer. Brengen we hem helemaal naar voren tot hij bijna het beeld vult. En als je dan loslaat, dan zie je gelijk al dat er weer een nieuwe keyframe geplaatst wordt. En dan gaan we weer een paar frames naar voren. En dan brengen we hem gewoon naar 100%. Dus wat heb je nu? Nou krijg je een beetje dat hij stuitert. Oké. En dan gaan we nu de subtekst toevoegen, om het zo maar te noemen. Dat gaat weer op dezelfde manier. Je drukt op de teksteffect. Nu hoeft die niet bold te zijn, we maken er een normale tekst van. Klikken we hier ongeveer. De tekst maken we kleiner. En dat typen we daarin met ons mee. Nou zie je gelijk dat de tekst een beetje te donker is. Dubbel klik je op de laag en dan selecteert hij de hele tekst. Maken we hem wit, zodat we het even beter kunnen zien. Dan zie je gelijk dat die even wat groter moet.
ongeveer gewoon net zo groot als de breedte van onze logo. Zo ongeveer. Nou, en dan gaan we daar ook mee spelen. Even kijken hoor, dan moet ik eerst bij logo drukken we weer op U, zodat we de keyframe zien. Hij staat nog steeds op de laatste keyframe, want daar willen we dat onze tekst naar binnen komt. Dan drukken we weer op onze tekstlaag. Sorry, wat ik nu doe is, de ankerpunt staat hier in het hoekje. Als ik hem nu op de S van scale druk en ik ga hem groter maken, de tekst, dan gaat hij vanuit de ankerpunt, maakt hij hem groter. En dat willen we dus niet. We willen dat hij vanuit het midden ongeveer het beeld in komt vliegen. Dus nou heb ik hier al gedrukt. Pen behind tool. En als je die indrukt en je houdt dit rondje hier, die kan je inklikken. En dan sleep je hem naar waar je hem ongeveer wilt hebben. En dan laat je hem weer los. En als je nu op scale drukt, dan zie je dat hij vanuit dat punt gaat. We scalen hem helemaal uit het beeld. Als je de shift knop ingedrukt houdt en je scalt hem, dan scalt hij even wat sneller. Anders ben je heel lang aan het slepen voordat hij eruit is. Oké, dan drukken we weer op de stopwatch. Dan krijgen we weer een keyframe. We gaan weer een paar seconden naar voren. En we drukken hem, nou type eerst maar eens 100 in. En toen brengen we hem weer naar beneden. Naar 75 ongeveer. Gaan we weer een paar secondes naar voren. En dan brengen we hem weer terug naar 100. Zelfde manier als met ons logo, maar dan net andersom. Dus nu krijgen we, het beeld beweegt, logo komt in beeld, staat stil, onze tekst komt in beeld en staat stil. Oh, sorry. Maar ja, het ziet er nog niet echt helemaal mooi uit, om het zo maar te zeggen. Ja, we gaan naar Effects en Presets. Dan typen we daarin drop. En dan shadow. Hier staat die, drop shadow. Die brengen we op onze subtekst die we net gemaakt hebben. Dan zie je gelijk al dat hij zo'n schaduw eronder maakt. Ik zal even een beetje inzoomen. Dan brengen we de opacity, die brengen we naar de 100. Dan maakt hij hem dikker. Dan doen we de softness, want hij is nu, nou heb je hele harde randen hier, dus die maken we wat zachter. Dat je een beetje dat schaduweffect mooier krijgt. Dan zie je gelijk dat hij al een beetje dat 3D effect meer krijgt. Diezelfde drop shadow, die gebruiken we dan ook op onze logo. Weer aanklikken, ingedrukt houden, slepen naar de laag, loslaten. Ook die brengen we naar 100%. En ook de softness brengen we weer. Oh, dat is niet de softness. Appeltje zet, dan maak ik ongedaan. Oké, en dan doen we de softness. Die brengen we naar, even kijken, 75. Nou is onze logo animatie al bijna klaar. Eigenlijk wil ik de light sweep die we eerder gemaakt hadden op de logo, die wil ik laten beginnen op het moment dat hij hier stilstaat. Dus dan zorgen we ervoor dat het cursortje van de tijdlijn op die keyframe staat. En als je nu naar de logo laag gaat, het logo tab hier, dan blijft hij daar staan. En als we nu bij, even kijken, we hebben hier onze light sweep op de tekst. Dan drukken we op U en dan zien we onze keyframe staan. Als je hem ingedrukt houdt, selecteer je alle twee de keyframes en dan sleep je hem naar ons begin van de tijdlijn.
En als we nou weer terug gaan naar de renderkomp, zien we dus ook dat hij komt in beeld. En dan zien we de lichtflits er langs gaan. Heel mooi. Oké. Er mist nog wat als je hier kijkt. Ziet het er allemaal wel heel nep uit. Om het realistischer te laten maken, heb je hier de 3 balletjes, zeg maar. Dat is de motion blur. Wat doet de motion blur? Die geeft een bewegingsblur, zodat het allemaal realistischer lijkt. Dan klik je dat vakje aan bij Met ons mee. En dat doe je hier ook bij de logo, want die beweegt ook. Eigenlijk alles wat beweegt moet je die motion blur even aanklikken. Maar dat doe je pas aan het einde als je echt alles klaar hebt, want het neemt best wel veel rendertijd in beslag. En als je nu hier bovenin zie je hem ook staan, dan druk je hem in en dan maakt hij hem voor de hele compositie. En dan zie je gelijk dat hij hier zo'n blur om de rand heen krijgt. Ja, dat maakt het allemaal net ietsje realistischer. Nou, dat is onze logo animatie. Als we hem nu renderen, dan krijg je dus, dat zal ik ook gelijk laten zien, dan druk je op Composition, Make Movie, nou dan druk je hier bij Lossless. Ik zorg er altijd voor dat hij op QuickTime staat. Formaatopties, dan heb je hier de videocodec, die doe ik altijd op H264, op OK. En als je geluid hebt, dan moet je ervoor zorgen dat deze ook geselecteerd is, anders rendert hij hem zonder geluid. Nou, de renderkomp, nou dat blijft gewoon zo. En dan save. Nou, dan ga je hem renderen. Dus zo heb je een hele simpele logo animatie. En ja, ik hoop dat jullie er wat van opgestoken hebben. Misschien is het allemaal wat te snel gegaan. Laat het maar weten en dan zal ik het de volgende keer misschien ietsjes langzamer doen. Nou ja, tot zover de eerste tutorial en tot de volgende keer.